Zeg, vertel. Ik ga eventjes eentje van mijn lijst afpikken. Ja. Volg jij de verkiezingen? Nee. Helemaal niet? Nee. Ik ook niet, dus dat is echt een probleem. Maar ik heb wel wat gehoord van onze collega's die het wel volgen. En vooral ook op tv, want er is dus heel erg veel te zien over de verkiezingen op televisie. En nu hoorde ik, in Amerika hebben ze dat net een beetje achter de rug, in elk geval voor de Republikeinen. Ja. En daar hadden ze een stuk of 10 of 20 debatten op televisie uitgezonden. Ja. En iedereen die vroeg zich een beetje af, waarom zijn dat er zoveel? Hey, als je je punt een beetje gemaakt hebt als politicus, dan ben je klaar. En er is natuurlijk ook een mooi programmaboekje waar iedereen kan zien wat je meningen zijn. Dus waarom zijn er eigenlijk zoveel politieke debatten op televisie? En zeg maar, wat kun je daaruit halen? En het argument was dus van een aantal media-analisten dat er een heel erg dik slaatje uit te slaan is. Dus die programma's die op televisie komen zijn heel prikkelend. Hè? Dus heel veel mensen kijken naar die debatten. Want dat is reet interessant. Daar kan je enorme meningen over vormen. Ja. En, maar eromheen zit natuurlijk reclame. Ja, en er zit dus ook de omroep, die profileert zich daar ook. En de meneer van Elsevier, die kan dan ook vertellen. Hè? Er staat eronder, hoe wordt het... Pipo de Clown van Elsevier, die heeft ook iets analyses uitgevoerd. Ja. Dus dat is eigenlijk één groot reclameblok. Ja, ja, ja. Ik vraag me af of mensen dat weten. Dat ze eigenlijk gewoon een beetje bezighouden worden. Kijk, maar aan de zodat andere ze naar kant, de reclames geleid kunnen worden. Mensen vinden het om de een of andere vage reden interessant om naar babbelende politici te kijken. Ja. Nou, ja, we hadden laatst een zo'n debat aanstaan. En ik vond het echt gewoon, ik vind het tenenkrommend. Ja, het zijn van die gratuite vraagjes van wat vind je hiervan, wat vind je daarvan, wat zou je doen als, en dan krijg je van die bla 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 bla, bla antwoorden. Ja. Jongen, zeg hé, denk ik dan. Ja, inderdaad. Nou ja, en het is ook altijd dezelfde boodschap. En, maar het is ook een beetje, ja, hoe heet dat ook weer? Ze hebben toch van die programma's, dat heet Dancing with the Stars, of in elk geval wedstrijden waarin mensen afvallen en tegen elkaar moeten strijden. En dat, ja. Dat beetje dat gevoel krijg ik erover. Ja. Dat er dus politici tegen elkaar uit worden gezet. En degene die wint, die... Ja, ja. Die, ja, wint. Die wint dan. En die komt dan iets hoger in de peilingen te staan. Ja, en die peilingen, nou ja, goed, die worden ook door iemand gemaakt. Ja, dat vond ik ook. Dat las ik laatst een mooi stukje. Volgens mij had Raoul Heertje daar onderzoek naar gedaan. Hoe dat zit met die peilingen van Maurice de Hond. Oh ja, de statistiek het werk. Van peil.nl of zo. En daar kan je gewoon voor inschrijven. Ja. En hij dacht, nou, daar wordt natuurlijk heel goed gescreend, gekeken of dat allemaal wel klopt. Nee joh, ben je gek. Maar dat wordt dus helemaal niet. Dus, en hij had dus op een gegeven moment dat hij zich 4 keer met 4 verschillende e-mailadressen, eigen e-mailadressen, had hij zich ingeschreven. Oh. En dus hij kan dubbel stemmen. En zijn conclusie was dus eigenlijk, de peilingen die geven aan wat de... Wat de strategen van de PvdA, wat de marketeers van de politieke partijen vinden. Want die hebben natuurlijk honderden accounts daarbij. Ja, precies. Ja. Ja, of misschien de politieke partijen zelf ook. Ja, juist de politieke partijen. Het is extreem gamebaar. Dus ja. Nou goed, waarom ook niet? Ja. Maar dan denk ik ook van, nou misschien is Maurice de Hond ook wel zo'n evil genius die op die manier zijn eigen politieke programma kan doordrukken. Ik bedoel, wie weet hoe die analyses zijn gedaan, toch? Ja, ja, ja. Hey, ik heb begrepen dat Maurice ook wel politieke ambities had op een zeker moment. Ja. En blijkbaar heeft hij het op zijn persoonlijkheid verloren. Ja, wat voor betere positie heb je als opiniemaker in de vorm van eerlijke cijfers? Ja. Ja. Beetje doemdenkerij nou, natuurlijk. Ja, maar goed, het is in ieder geval... Die peilingen die slaan natuurlijk helemaal nergens op. Nou ja, het zijn opiniemakers.
Weet je wel, mensen die zien die peilingen en die denken van... Wauw, hier ben ik het enorm mee eens. Of, oh goh, ik wist niet dat ik zoveel medestanders had. Ja. In elk geval, het versterkt het sentiment wat je zelf al hebt. Ja. En natuurlijk de vragen die er gesteld worden. Ja. Zo ja, een beetje van daar wat kan je ook mee sturen. Ja. Ja, ja. Ja, dat is natuurlijk sowieso het gevaarlijke ervan. Ik geloof dat onze collega's die aan user involvement doen... Die hebben daar wel trucjes voor om het gewoon netjes te houden. Dat je ook redelijk gelijk antwoorden krijgt. Ik vind politiek, zeker in campagnetijd... Dan zijn het allemaal leugens en makkelijk praterij. Van kijk eens hoe goed we zijn. Ja. Daarna gaan ze onderhandelen. Dan gaan ze alles voor de helft doen of voor de helft niet. En de intelligente partijen, die hebben nooit wat te zeggen. De echt intelligente partijen. Er zijn er maar een paar van. Er wordt nauwelijks op gestemd. Ja, dat denk ik ook van tja. Ja, waarschijnlijk denken die ook van... Ja, we willen eigenlijk niet meedoen aan dit circus, want dat is het ook. Ze doen er toch aan mee. Ja. Hoe intelligent zijn ze dan eigenlijk? Hè? Ja. Nou ja. Ja, je zou zeggen, als je dan inderdaad echt lekker bezig bent... Dan moet je dit wedstrijdje zo gewonnen hebben. Ja. Want zo moeilijk is het eigenlijk niet. Anyway, dus ik vond het... ik bedoel, ik heb er een mening over, maar het belangrijkste vind ik is dat het heel erg interessant is. Ik bedoel, de omroepen, want dat is dus inmiddels RTL 4, dat is een commerciële omroep. Ja. Ja, die heeft daar een goudmijn gevonden. Die hebben goud in handen. Ja. Ze hebben gewoon een sterk polariserend programma, zoals, weet je wat, The Voice of Holland of wat ook. Maar dan met dingen die ook echt invloed hebben op jou en mijn leven. Ja. Dus, ja, goed. Is leuk. Ja, nou ja, ik heb, ja. Nou, ik heb het gelukkig groot deel gemist, omdat ik op vakantie was. Ja, ik kijk voor het stemmen kijk ik wel even de programmaboekjes door. Kijken wat welke richting ze op willen. Ja, ja, ja. Dan hoef je niet al dat geklets aan te horen. Het blijft waarschijnlijk toch een herhaling van wat ze echt willen, toch? Wie weet. Ik hoorde het trouwens ook.